Bom, nome da película que llama Mamadou. Me conta contenido da película que está algo cômico, nos vai contar over de cultura e nos normas e valor nan de Bonaire. Então, eu falo na película que está Magali Swemter em combinação com o Harvey Ricardo e também mais ator nan boneriano. Como bem que ideia aqui? A ideia é que nasce do que nós atrás com Magali acaba de uma produção anterior, então me mira Magali seu potencial, então completa está arriba seu mês, então aqui não a ideia é crescer de Mamadou, então aqui não me começa a escrever algo que abrir inteiramente algo grande que chama Mamadou agora aqui. Okay. Agora que eu tenho produtor também que eu venho diretamente para Holanda para ajudar a dirigir a película aqui. Como bem essa decisão aqui? A decisão aqui, bom, eu conheci há 3 anos passados, nós estávamos com outra produção, depois nós estávamos aguenta com o rato, então depois Mamadou acaba dentro. Então aqui nós tomamos a decisão junto com o Roger, com o Lilian, que também é outro de produtor, que nós queremos que a película aqui. Então aqui nós precisamos expandir nos ala, pensa outside of the box, então vai mais leu que está possível com o Bonaire. Então aqui nós mirando em contato com o que tem com o Jeroen, a pecha ideia na je, me sobre nós iniciar e bisa banco começar com o Mamadou junto com em combinação com o Jeroen como diretor. Jeroen, goeiedag, welkom. U bent hier voor filmdirector van Mamadou. Wat kunt u ons erover vertellen? Wat is uw mening erover? Nou, Sendion die benaderde mij. Wij kennen elkaar al 3 jaar, omdat we vroeger eerder hebben samengewerkt op een script. En Sendion stuurde mij het script. Toen dacht ik, ja, het is een mooi lokaal verhaal. Hè. Het is echt lokaal, cultureel verhaal. Dus je moet altijd even kijken van waar zitten de grappen. Want het is natuurlijk cultureel anders dan in Nederland. Dus het was even er doorheen lezen. Maar ik vind het is wel een mooi verhaal. Het is een mooi lokaal verhaal. Wat leuk is om te vertellen. Zeker als dat ook in Nederland in de bioscoop gaat komen. Wat is het verschil van werken in Nederland met een ander team en nu op het eiland van Bonaire en dan werken met een andere cultuur en alles? Nou, werk in de tropen is sowieso al heel anders. Dat weet jij ook. Het is altijd warm, het is heel vermoeiend. Maar het is ook, ik denk dat het is hier eigenlijk net zo professioneel. Alleen het is moeilijker in de logistiek. Dus het is moeilijk om apparatuur te krijgen. Het is moeilijk om mensen te vinden. Het is moeilijk, eigenlijk dat is moeilijk om te vinden. Maar Sendion heeft alles zelf geproduceerd. Wat ik heel erg knap vind. Zeker op zijn leeftijd om zo'n film te produceren. En alle teams zijn eigenlijk heel professioneel die nu staan in de crew. Dus ik verwacht er heel veel van. Als een director nu met Sendion aan het werken, wat vindt u ervan over het script die hij zelf heeft geschreven? Ja, als regisseur heb je altijd een mening over een script. Dus dat hoort zo. Dus je blijft met elkaar werken om het aan te passen. En hij heeft een mening, ik heb een mening. Dus soms zeg ik, nou zou het ook zo kunnen? En dan zegt hij, nee, ik wil het toch zo. Dus dat is een leuke samenwerking. En ook leuk om op die manier te sparren met elkaar. Is het belangrijk om het jeugd over te dragen, uw kennis? Ja, dat is ook een heel belangrijk punt in deze film. Hè. We staan met een professionele crew, met mensen uit Nederland ook uit Curaçao. Een aantal mensen die ook op Tula hebben gewerkt, werken ook mee op deze film. En daarnaast een heleboel mensen van Bonaire zelf. Dus die leiden we ook op, die kunnen we ook trainen, die kunnen dingen leren. Wij kunnen natuurlijk ook zelf dingen leren van mensen hier. Dus het gaat een mooie wisselwerking worden. Quem nos espera na final de película Mamadou? A película Mamadou aqui, final vai estar algo promete para Bonaire op grande door nós vai expandir nos ala na maneira que acabei mencionando nós vai den cinema europeu e também Suriname e também den termino largo nós vai ter um streaming platform que sei nós não divulgamos já, pero também sei luta den pipeline para sociedade. Uw laatste woorden tot het volk en het mensen die gaan meedoen met het film? Ja, nou, ik heb er heel veel zin in. En volgens mij heeft iedereen er veel zin in. De productie is ook heel enthousiast. En wat ik al eerder zei, kijk, het is heel mooi om te zien lokaal talent. Hoe we dat kunnen pushen. Om aan zo'n film mee te werken. Zodat het allemaal beter wordt. En dat we met elkaar kwalitatieve film kunnen maken. Dat is echt heel leuk. Ja.